De problemen met het overvolle Zeeuwse stroomnet zijn vandaag in de Vlissingse haven nog erger geworden. Ja, dat is heel erg vervelend. Het gaat over een aantal bedrijven die op een goede manier bezig zijn met het verduurzamen van hun productieprocessen. Ja, die worden nu even in de wacht gezet. En verder in het Zeeuwse nieuws. Nog langer water koken in Zeeuws-Vlaanderen. Een demonstratie voor Palestina met neplijken. Goedenavond. Het stroomnet in Zeeland zat al helemaal vol. Maar voor het havengebied van Vlissingen-Oost is het nu nog erger geworden. Vandaag blijkt dat naast het hoogspanningsnet ook het laagspanningsnet vol zit. Het hele gebied zit nu eigenlijk zo goed als helemaal op slot. Het gaat om zo'n 12 bedrijven tussen de Kaloot en het oude Termfos-terrein. Zij kunnen de komende jaren geen extra elektriciteit krijgen om uit te breiden of om te verduurzamen. Ook bedrijven die plannen hebben om op het oude Termfos-terrein nieuw te bouwen, moeten hun plannen in de ijskast zetten. Ja, dat is heel erg vervelend. Het gaat over een aantal bedrijven die op een goede manier bezig zijn met het verduurzamen van hun productieprocessen. Ja, die worden nu even in de wacht gezet. Ja, dat vinden we als bedrijf natuurlijk erg vervelend. De vraag naar elektriciteit neemt enorm toe. In dit deel van het industriegebied is dat in de afgelopen maanden gestegen naar 192 megawatt. Het verdeelstation van Stedin kan die vraag bij lange na niet aan. De conclusie is dat de capaciteit van dit station niet toereikend is en dat we zullen moeten uitbreiden. En dat betekent ook dat we nieuwe aanvragen niet kunnen honoreren tot de uitbreiding heeft plaatsgevonden. De netbeheerders Stedin en Tennet plannen uitbreidingen van het stroomnet. Maar in Vlissingen-Oost duurt dat nog tot 2029. En mij hier in de studio is economieverslaggever Ilja Tuning. Ilja, ja, we weten toch eigenlijk al sinds vorige zomer dat het stroomnet helemaal vol zit. Wat is er dan nu toch anders in Vlissingen-Oost? Ja, wat we nu zien gebeuren is dat die energieproblemen in heel Zeeland groter worden, groeien. Nu dus dit knooppunt in Vlissingen-Oost. En dat is best serieus hoor. Want wat is er aan de hand? Vorige zomer werd bekend dat het hoogspanningsnet aan zijn max zit. Daar kan niks meer bij. Nu blijkt dat het net tussen de hoogspanningsmasten en de bedrijven, dat regionale net van de steden in Vlissingen-Oost, ook vol zit. Ja, kortom eigenlijk een probleem met zowel dat hoogspannings- als dat laagspanningsnet. Ja, hier stapelen de problemen zich nu op, hier in Vlissingen-Oost. Zelfs als het hoogspanningsnet wordt uitgebreid, als er meer stroom en meer energie komt, dan kan dat nu niet bij die bedrijven terechtkomen. Want dat regionale net zit ook aan zijn max. Ja, dus de bedrijven daar, ja, die zijn genoodzaakt om de komende 5 jaar hun plannen stil te leggen. Ilja, dankjewel. Er is morgenavond toch geen politiebegeleiding bij de avondvierdaagse in Vlissingen. De organisatie van het wandelevenement had eerder laten weten dat er vanwege de 3 schietincidenten in de nacht van maandag op dinsdag agenten langs de route zouden staan, maar dat blijkt toch niet te kloppen. Wel is het zo dat de wijkagent laat weten de wandeltocht goed in de gaten te zullen houden. Zo'n 50 mensen liepen vanmiddag door het centrum van Middelburg met lakens met daar ingepakte poppen in die overleden kinderen moesten voorstellen. Bovendien hadden ze het water van de fontein op de balans rood laten kleuren om op bloed te laten lijken. De demonstranten wilden daarmee aandacht vragen voor de slachtoffers die nu al zijn gevallen in de oorlog in Gaza. Inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen moeten nog een paar dagen langer hun water koken. Afgelopen maandag viel bij werkzaamheden even de waterdruk weg. En tot waterbedrijf Evides zeker weet dat het water weer helemaal schoon is, moet er dus preventief gekookt worden. Inmiddels is het nu al wel de 6e keer in dik een jaar tijd dat er zo'n kookadvies geldt voor deze regio. Voor Bas van Dongen van Evides is het een klusje dat hij vaker verricht. Monsters nemen om te kijken of het drinkwater schoon is. En hij moet er natuurlijk ook voor zorgen dat hij zelf geen bacteriën meeneemt. Ja, zoals je ziet ben ik nu de kraan aan het desinfecteren. Dus, dit doen we zodat we eigenlijk alle bacteriën die eventueel op de kraan kunnen zitten afdoden. Zodat ze niet in het monster terecht kunnen komen.
Niet alleen voor Bas is het vaste prik. De inwoners van West-Zeeuws-Vlaanderen moeten deze week voor de zoveelste keer hun water voor de zekerheid koken. Nou, zoals je ziet, we zitten hier vlakbij een pompstation. En er gaan 2 leidingen naar West-Zeeuws-Vlaanderen. En op het moment dat 1 leiding uitzetten, ja, dan kan het zijn dat door het dichtdraaien van de afsluiter toch een dipje ontstaat. En als de druk onderuit zakt, dan loop je het risico, dat is een risico, dat het water van buiten in de grond de drinkwaterleiding inkomt. En uit voorzorg geven we een kookadvies af. En terwijl de uitslag van dat onderzoek op zich laat wachten, moet er dus preventief gekookt worden. Staat er nog een vergoeding tegenover de West-Zeeuws-Vlamingen die telkens met het probleem zitten dat ze hun water moeten koken? Wij geven standaard geen vergoedingen, maar ik denk dat ze bij Evides daar nu wel misschien over na aan het denken zijn. De werkzaamheden aan de waterleiding in het gebied moeten aanstaande vrijdag om 11 uur klaar zijn. Straks in deze uitzending, wat heeft de Zeeuwse Europarlementariër Kim van Sparretak nog met Zeeland? Of blijft het bij het blikje babbelaars op haar bureau in Brussel? De provincie neemt voorlopig het beheer over van de archeologische vondsten. Ze vinden dat de Stichting Cultureel Erfgoed Zeeland nu ernstig tekortschiet bij dat beheer. De provincie trekt dus ook de bijbehorende financiële bijdrage weer terug en wil misschien zelfs ook wel geld terug hebben over vorig jaar. De ANWB waarschuwt alvast voor files in het Pinksterweekend. De verwachting is dat het richting Zeeland heel druk wordt met vakantieverkeer. Met Pinksteren trekken altijd veel mensen erop uit. Ook maandag is er oponthoud, verwacht de verkeersdienst, als mensen dan allemaal weer teruggaan naar huis. We gaan het hebben over de Europese verkiezingen. Al 5 jaar werkt de Zeeuwse Kim van Sparretak als Europarlementariër voor GroenLinks PvdA in Brussel. Ze is een van de kandidaten uit Zeeland op wie ook bij de komende verkiezingen gestemd kan worden. Verslaggever Marcel de Kranen zocht erop. Ja, dit is dus de 3e verdieping. Het Europees Parlement is een enorm doolhof. Maar ja, de 3e verdieping verbindt alles met elkaar. Dus hier kom je iedereen tegen? Ja, hier kom je iedereen tegen. Hoe voelde je je toen je hier voor het eerst kwam Ik werken? was de hele tijd verdwaald. Het was vreselijk. En ook, ik heb echt meerdere keren op plekken gestaan en dat ik naar mensen die hier langer zaten belde van... Waar ben ik? Waar moet ik heen? Help! Ja, ik denk echt dat hier gangen zijn waar nog steeds een paar mensen gewoon voor altijd rondlopen. Even spieken. Heel donker hier. Lukt het? Ja. De Aldo Moro-zaal. Ja, alle zalen hebben ook namen. Okay. Het ziet eruit alsof die leeg is. Hier gebeurt het allemaal? Hier gebeuren eigenlijk de belangrijkste beslissingen. Je ziet altijd die hele grote zaal. Maar de belangrijkste beslissingen worden juist genomen in die kleinere zaal. Want daar komen de vakcommissies samen. Daar hebben we het echt over de inhoud en er zijn de onderhandelingen. Dus dat gebeurt in dit soort zalen. Noem het maar een kleine zaal. Hoeveel mensen zitten hier? Nou, in zo'n commissie zitten 40, 50 mensen. Ja, in een parlement met meer dan 700 mensen is dat een kleine zaal. Ja, dit is een heel lief, schattig klein zaaltje. Ja. Oké, we gaan naar de 10e verdieping. Ja. Dit is mijn kantoor. Ja. Yes. Nou, dus, leuke kamer. Welkom. Licht. Ja. Grote LHBTI-vlag. Zeker, ja. Ja, dat is een van de belangrijkste rollen wel die ik heb hier in het Europese parlement. Ik ben voorzitter van de LHBTI-werkgroep, waar meer dan 150 Europarlementariërs lid van zijn die zich inzetten voor de rechten van LHBTI'ers. Zijn hier nog dingetjes in die kamer die herinneren aan Zeeland? Even kijken. Eén dingetje. Oh, waar? Oh ja, ik zie het al. Ja, ik heb altijd Zeeuwse babbelaars. Maar ze zijn net op. Nou, ze zijn net weer. op. Ja. Anders had ik eentje uitgedaan. Nee, maar in mijn huis in Rotterdam heb ik een heleboel Zeeuwse meisjes van Rem van der Bos hangen. Dus als ik thuis ben heb ik heel veel Zeeuws. Maar voel jij je ook Zeeuws? Ben je Zeeuws van geboorte? Ja, ik ben wel echt een Zeeuw. Ja. Ik word ook best wel vaak geplaagd hoe vaak ik dat zeg. Oh ja, dan ben je de klos. Ik ben wel echt een Zeeuwse, ja. Het lijkt me wel jammer dat er zo weinig aandacht voor is in bijvoorbeeld Nederland. Er zit hier iemand van het ANP, weet ik. Ja. NOS zit er ook met 2-3 mensen. Drie mensen, en dat is het dan zo'n beetje. Hè? Nee, dat klopt wel. En dat is soms wel dat je denkt, er gebeuren hele belangrijke dingen, hallo. Ja. Maar ja, goed, dat... je moet hard op de trom slaan. Ja, precies. En wat ik altijd wel interessant vind is dat Europa wordt heel vaak afgedaan als iets heel ingewikkeld. Mm-hmm. En als ik dan vergelijk van wat wij doen met de Tweede Kamer... Het is niet zoveel ingewikkelder, maar we hebben gewoon met elkaar afgesproken, dat snapt iedereen en dit snapt niemand. Oh ja, dus... je mag het niet snappen. Nee, zeg maar. Maar het is best te doen hoor, ik wil het best een keertje rustig uitleggen.
Vandaag was het toch overwegend een grijze dag en viel er van tijd tot tijd regen. En soms regende het zelfs even door en had je een paraplu nodig. Morgen opnieuw veel bewolking en regent het ook van tijd tot tijd. We moeten het dan ook opnieuw doen met temperaturen van maximaal 17 graden. Er staat gelukkig wel weinig wind. En tot zover. Zeeland nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws natuurlijk altijd online te vinden in onze app en ook op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een heel fijne woensdagavond.